En dan gaan we nog even terug naar Den Haag. Want alles draait daar natuurlijk om de politici. Maar vergeet ook de journalisten niet. Achter mij komt Jesselgus, de VVD-leider, aan. Ook zij had net een fractieberaad. We hopen haar even te kunnen spreken. Mevrouw Jesselgus, sorry. Of ze hier kon komen staan? Ja, iedereen wil natuurlijk heel graag... Zo? Ja. Ja, kijk, ik zit hier natuurlijk lekker veilig achter mijn bureautje in Hilversum commentaar te leveren. Maar je hebt dus ook mensen die echt naar Den Haag toe gaan om politici te spreken. Zoals Marleen de Rooij dus. Die zag je net al. Zij is verslaggever en politiek duider voor de NOS. En zij praat dus met al die politici. Ze commandeert ze zelfs. Daar, Dylan, daar, op je plaats. Of ze wijst Jessicus op de laatste zetelpeiling. Ik weet niet wat hier gebeurt. Maar goed, Den Haag is gepolariseerd, demissionair en vol in verkiezingstijd. Hoe is het om daar rond te lopen als journalist? Wie is er leuk? Wie is er een lul? Ga ik allemaal vragen. Laat je horen voor Marleen de Rooij! Wat leuk. Wat gezellig dat je er bent. Hoe gaat het met je? Goed, goed. Druk, kan niet anders zeggen. Ja. Mijn leven wordt wel een beetje beheerst door mijn werk op dit moment. Maar vandaag was ik in de speeltuin en op de trampoline. Ook dacht dat je dit de speeltuin ging doen. Nou, dit vind ik ook wel heel, Vandaag ben ik in de speeltuin, heel maar... vrolijke speeltuin. Ja. Ja. Heb je gehoord dat Faber misschien de bak in moet vanwege dat boek? Vanwege het boek, ja, zeker Ja. heb ik dat gehoord. Ja. Hebben jullie dat gehoord? Ja. Nou, Marleen, vertel. Nou, ik denk dat gaat wel wat extra boekverkoop opleveren, Oh. natuurlijk, zoiets. En Dat of was ze nou niet- echt de bak ingaat. Nee, want zij heeft geciteerd uit de ministerraad. Ja, dat mag niet. En dat mag niet. Dus nu Nee. vindt iemand van NRC, NRC, van Heim... Statelijk geweten van Nederland. Ja, die die vindt zeggen dat- dan nu van, ja, dan moet je schoof aangifte doen. Ja. Maar goed, ja. Je ziet het niet gebeuren. Nou, nee, ik denk niet dat zij direct de bak in moet. nee, dat denk ik ook niet. Maar ik zet het een beetje op scherp. Ja, je zet het op scherp. Ja. We zitten dus een maandje voor de verkiezingen. En ik vind het heel fijn dat je even tijd los kunt maken van je hectiek in Den Haag. Hoe is de sfeer daar op dit moment? Eerlijk is best wel gespannen eigenlijk. Links tegenover rechts, dat zie je natuurlijk ook gebeuren. Hè. Je ziet het in de debatten, maar ook persoonlijk de verhoudingen vind ik slecht in de Tweede Kamer. Vroeger zag je nog wel eens dat na debatten dat dan Wilders samen nog met Pechtold buiten een sigaretje stond te roken. En dan kwam Rutte erbij. Weet je, dan ging het hard op de inhoud. Maar Ja. daarna waren ze wel een soort van respect over hoe goed je bent in het debat en zo. Oh. Maar dat Dat is helemaal niet meer aan de hand? nee, vind ik echt niet. En ook in de Kamerrestaurant of zo, dan zitten ze niet meer met verschillende partijen echt te lunchen. Oh, het is wauw. nu echt, nee, ik vind het echt wel een gespannen sfeer, ja. Dus eigenlijk wat wij meekrijgen Ja. als nieuwsconsument... is eigenlijk best wel een goede weergave van de echte sfeer. Vind ik heel erg, ja. En het is heel erg op de persoon en ja, wat je ziet in de debatten ook fel gewoon. Ja. Politici die zijn zich natuurlijk heel erg bewust van hun houding ten opzichte van de pers. Steeds meer, heb ik het idee ook. Ja. Hoe dichtbij kun je eigenlijk komen? Hoe leer jij ze goed kennen? Je spreekt ze natuurlijk super vaak. Ja, nou, je probeert wel een afstand te bewaren. Maar soms kom je op best wel onprofessionele situaties opeens. Die ontstaan dan. Dat willen wij weten. Ja, dat snap ik. Nee, 4 jaar geleden bijvoorbeeld moest ik naar Gert-Jan Segers toe racen. Ja. Want die had net gezegd, ik ga niet meer nog een keer met de ChristenUnie in een kabinet stappen waar Rutte in zit. Ja. VVD wel, maar Rutte moet eruit. Nou, dat was echt een bom toen. Want ze zouden eigenlijk weer doorgaan met dat kabinet met de ChristenUnie. Dus ik moest er naartoe rijden en Gert-Jan Segers was zenuwachtig. Een interview daar voor een weiland. En hij ging dat allemaal vertellen. En toen liep ik daar weg. Het was Pasen, dat weekend. En toen riep zijn moeder, want daar was hij voor een paasontbijt... Oh, Marleen, van Rondje Binnen, of wat leuk, kom binnen. Kom even binnen, een taartje voor het paasontbijt. We zitten hier met de hele familie. De moeder van Gert-Jan Segers. De moeder van Gert-Jan Ja. Segers, ja. En daar zaten al zijn dochters en zijn vrouw en zijn moeder... en die vonden het helemaal leuk. Dus ik zei, nou, oké, lekker, kopje koffie, taartje. En toen zei ik op een gegeven moment, nou, het is nu inmiddels 12 uur... we kunnen het journaal kijken, Ja. want ik heb het materiaal doorgezet... en Ron Vrezen gaat nu samenvatten wat het gevolg daarvan is. Dus Ja. wij zitten daar met z'n allen rond de televisie... naar dat interview te kijken. En dan de duiding van Ron Vrezen van zo'n bom onder
over de formatie. En die moeder zei, weet Gert-Jan wel wat hij gedaan heeft? Want Mark Rutte is altijd zo'n vriendelijke meneer. Wat erg. En dan zit jij gewoon op de bank. Ja, toen kwam Gert-Jan met zijn woordvoerder binnen. En ik zo, hallo. Ja, dit is natuurlijk de nachtmerrie voor de woordvoerder. Ze denken, oh nee, waarom zit zij daar in één keer? Oh, wat grappig. Maar hoe voorkom je überhaupt dat je te close wordt met politici? Ja, nee, er moet toch een band op een gegeven moment... als je elke dag ziet hoe je het bent. Ja, natuurlijk. Volgens mij moet je gewoon vriendelijk blijven... en ook nieuwsgierig naar wat iemand drijft en wat de waarden zijn. Maar moet je ook niet te close worden. Want je moet iemand ook wel echt... Geen taart gaan eten met je moeder. Ja, nee. Je moet iemand ook kunnen afvakkelen op een gegeven moment, zonder daar... Ja. Ja. Iets anders daar. Jij staat elke dag op het Binnenhof natuurlijk, klaar met je microfoon. Politici lopen voorbij. En je wil natuurlijk een quoteje halen. Hoe lukt... Interview doen. Ja, dat heet niet quote halen. Oh, sorry. Wacht even. Je wil natuurlijk een interview doen. Ja. En hoe lukt het dan om ze... Want ik begrijp dat dat lastig is. Ze willen snel door, ze willen vaak niet praten. Hoe zorg je ervoor dat ze stil blijven staan? 2 dingen. Je moet je goed positioneren, dus in de loop. Ja? Dan kunnen ze niet om je heen. Zo voor met een been. Nee, gewoon zo, gewoon ervoor. Ja. En natuurlijk, je moet niet je meest kritische vraag als eerste ingooien. Want dan weet je gewoon zeker dat ze doorlopen. Dus je moet het een beetje iets wat ze leuk vinden, waar ze op aanslaan. Oké. Misschien kunnen we dat even oefenen. Dus zullen we een rondje proberen? Ja, je moet op dit moment, hè, je loopt vandaag, ben je daar? Ik heb hier een aantal mensen die... even kijken, ik laat ze gewoon voorbij lopen. Bijvoorbeeld, hier heb bijvoorbeeld Geert Wilders. Geert Wilders komt voorbij. La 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 la. Wat zou je dan nu tegen hem zeggen? Kijk, het is echt een speeltuin, hè? Oké, ja, sorry. Ja. Ik zou dit nooit echt zeggen, maar als ik iemand moet adviseren... als je hem echt wil laten stilstaan, moet je beginnen over Noortje. Noortje? Noortje. Als een kat? Ja. Oh. Niet over Snuitje en Pluisje, want die zijn overleden, maar sorry. over Noortje. En dat is wel moeilijk. Zeker dat je niet te close wordt? Nee, maar dat staat op Twitter. Dat staat op Twitter. Ik denk, nee, kijk, het gaat over al je journalistieke waarden en principes heen... om daar direct over te beginnen. Maar als je zegt, van, ik wil dat hij even stopt, zou ik dat aanraden. Dus over Noortje. Oké. Of, meneer Wilders, de elfjes in de droomvlucht krijgen hoofddoekjes. Wat vindt u ervan? Dat kan... zou ik zeggen dan. Oké, snel. Het is goed dat ik jouw werk niet heb. Jessicus, ik zag net op het filmpje, ze luistert naar jou. Luistert ze gewoon? Jij kan gewoon zeggen, zit. Maar heb je nog een andere optie? Nee, kijk, zij wilde heel erg laten zien met haar ministerspet... dat zij heel goed kan besturen. Dus als je iets vraagt... Ik zou haar nu stoppen van... even een bestuurlijke vraag. U met uw ervaring als minister, hoe zou u dit en dit aanpakken? En dan vindt ze hem cool. Ja, maar je vertelt het nu wel op tv, hè? Dat trapt ze nu niet meer in, denk ik. Nee. Misschien kijkt ze niet. We hebben deze. Rob Jetten, die is onderweg. Ja. Kijk, Jetten wil nu de hele tijd laten zien... dat hij anders is dan de GroenLinks Partij van de Arbeid fusie. Dus dan zou ik iets zeggen als van... meneer Jetten, we hebben gehoord dat u zich wil aansluiten... bij GroenLinks PvdA. Dan stopt hij denk ik wel. Oh ja. Ja, dat denk ik wel. Stopt hij ook als je zegt... Hé, Laurens Dassen. Sorry, Rob Jetten. Haal jullie altijd... Ik denk dat hij dan een beetje boos doorloopt. Jij bent hier niet super... Nee, ik ben hier niet zo goed in. Ja, oké. Hier weet ik niks bij. Nee, Ik ook niet. Oké, snel. Volgende. Deze. Ja, hij heeft, Timmermans heeft één groot voorbeeld die hij heel vaak noemt. Dat is Sanchez, de Spaanse premier. Oh. Dus als je gewoon roept Sanchez en dan zegt hij... daar wil ik wel iets over vertellen. Of gewoon in het Spaans beginnen. Dat is ook wel... Disculpame, tengo un pregunta por ti. Oké, laat maar. Tot slot, Marleen, bijna verkiezingen. Nog 1 maand. Ik wil, dit is flauw natuurlijk, maar ik wil toch een voorspelling. Wat gaat er allemaal gebeuren nog? Ja, het is onmogelijk, omdat het worden grote... Het zijn vaak events die op het laatst gaan bepalen hoe het gaat. Weet je, een zin in een debat of zo. Of stel je voor die drones komen hier in Nederland vliegen. Ja, dan in één keer... Dan kan opeens zijn dat de VVD zich als de grote defensiepartij neerzet. Dus daar durf ik me Nou, dan blijf ik gewoon lekker naar je kijken. Nou, leuk. Op tv. Dames en heren, Marleen, dankjewel. Geef een applaus voor Marleen. Dit was de show, dat was Marleen, dat was Lubach. Ik ben Arjen, bedankt voor het kijken. We zien elkaar morgen.